Cultuuragenda. Met Reinier Eggen. RTV Parkstad. Parkstad Cultuuragenda is terug van vakantie. En omdat er zoveel te doen is in de Parkstadregio... gaan wij natuurlijk meteen van start met een leuk evenement wat er aan staat te komen. En voor je meteen even het op het plaat, wa? Dat doen we dat eens even. Richtig. Even korte voorstelling van links naar rechts, heren. Ja, ik ben toch Luc van der Weijer, Oeskerk, hoor. Centrum. En gaat wie die twee einde voor mij, de John en de Huub. Ben ik ook mitglied van de dialectgroep van de gemeente Kerkhoor. En wat de dialectgroep al nu deed, dat wees er bestemd. Dat dictionair, ongehouden, muteren, erbij, nieuwbugger maken. En ook de organisatie van Kerkhoor jeet Plaats. Never door Luc van der Weijer zit. Door Huub Vult, ook in de Kerkhoor terug geboren. En Joos woonde in Kerkhoor. En op een hoogte nog gewoond. Nu woon ik op Haandar. Dus ik handbouw en op de stad gewoond. Dus ik handbouw alle vier de Kerkhoor. Ja. Ik ben nu al 43 jaar in dat dialectverein waarvan 27 jaar vuur zitten daar. En ik ben al 36 jaar in de theaterverein Excelsior. En daar ben ik dus de laatste 10 jaar voorzitter geweest. En normaal heb ik dat 3 jaar. En ik ben ook weer Luc Raadzaad, mitglied van de platverein van de gemeente Kerkhoor. Dialectgroep. En hij nog meegewerkt aan die nieuwe dictionaire. En natuurlijk ook aan alle dialectspectakelen van Kerkhoor jeet plat. Allemaal. En dan even, handvol. Door John van den Berg. Ik ben in Blierij geboren, en ik woon. Ja. En ik woon al de nu jaren 40 jaar op Spekhei. Dus vooral dus een beetje bouw. Alle vierdelen nun gehad van Kerkhoor. Ja, dat versteht zich, hoor. En dat versteht zich ganz goed. En ook ik ben in de werkgroep van de gemeente. En die werkgroep dat deed dus van al. Er had toevallig ook nog het geluk dat die 3 die hier zitten zich ook nog wel in het project de 3 opa's die hebben les aan de kinder. De 3 opa's, ja. Dat nog erbij, dat gaan we nog tussendoor doen voor dat. Ja. En wat nu ganz wichtig is wie de Luc het raad begon. Kerkhoor jeet Plat. En wel op 16 september. Mannen, schieß los. Wat is op 16 september allemaal in het dorp te doen? Dan zou ik dan maar eens aanvangen. Om 1:30 vangen we aan. En om 6 uur huurt het middagprogramma op met een zonbeest in het Kerkhoorsplat in de Vredeskapel op de Hoofdstraat. Even voor de duidelijkheid. De lui die net wisten wat Kerkhoor jeet plat is. Dan moeten we het eerst even over gaan. Want het programma, prima, leuk en aardig. Maar ik kan me nog voorstellen dat ze nog allemaal lui was die net wisten waar Kerkhoor jeet plat over jeet was. Ja, dat is richtig. Is dat de wat of de zesde boel? Of dat de aarde. De aarde. En jeder 2 jaar, dan komen een ganse hoofd lui die überhaupt plat kan komen bij je, of die werden je verhoord. En de meeste vingen het station dat ze op de een of andere manier een bijdrage kunnen doen. Niet alleen in het Kerkhoorsplat, van ze van Jans uit Limburg. Ja. Alleen vorig jaar, toen was het nog een beetje corona. Ja. Toen hadden we het dus via een opname gedaan in de buurt van het theaterverein Excelsior. En dat is ook goed jangen. Ja, goed, in de coronatweet zijn toch verschillende leuke ideeën geboren die uiteindelijk goed zijn komen. Wa? Kijk, dit wat nu gaat gebeuren 16 september is natuurlijk eenmalig. Dat is wat de lui gewend zijn. Dat is wat de lui leuk vinden. En dat is ook wat het speciale is aan Kerkhoor jeet plat. Want ja, voor het programma gaan we het gelijk allemaal aan. Het is een bombenprogramma van half 2 jeet dat los bis 6 uur. Bis 6 uur 's avonds. Ja. En daarna kunt nog get, maar de hand voor je liggen allemaal over. Ja. Wie is het ooit ontstaan? John, darf ik die woord even geven? Ja, in de werkgroep van de gemeente. We hadden voor je zat de mythe met. We moeten je met naar de lui doen, naar Kerkhoor doen.
We moeten ons plat promoten. Moederspraak darf niet sterven. Ja, want toen dan maar wanneer kinderen die platkallen en zo, zijn we van het E-project in het aangekomen komen. En dat kerkgooien plat, dat wordt nog even dicht, waar? Ja, waar. Er wordt nog, je hebt een jong plat, kerkgooien sowieso plat toe. Dan wordt je bouwt, weet je wel. Ja. Oh ja. En dan loopt veel plat kerkgooien. Zoveel je diezelfde ziet, ja, komt dat natuurlijk op de dus. Kerkgooien jeet plat. En dat jeet plat, het had alles te maken met de liefde van de kerkgooier voor zijn moederspraak. En, dit is wat er ook zegt, al die andere platten, ook die andere dialecten, die zijn natuurlijk ook alle Jans schon. Maar ja, het leefste bist er natuurlijk bij door, bist het kortste bij. En wenn ze dus nooit is, er is theater in het plat. Er is muziek, veel wat je zongen, je speelt met liederen in het plat. Niet alleen, het is niet allemaal carnavalsmuziek, dat is zo aangelegd. Er zijn dit jaar veel jong jong bands komen erbij, die dus beginnen met platliederen te schrijven en te spelen. Dat is klatsen. Ja. Zo ja, en een popbandje leuk, dat brengt platnummeren. Lei van Calhei. Dat is een oude. Dat is wel een oude, ja. Wie kent beter horen. Ja, wij kent alleen van Calhei niet. Ja, inderdaad, dat is de sponsor van Beter Horen. Maar dat is voor de insiders. Dat is de hoofdstad. Ja, het is natuurlijk geweldig schön dat de jeugd aansluit. Want bij de jeugd had de toekomst zo. En, we moeten eerlijk zeggen, het programma van de Janse dag, bis aan de avond, is umsonst. En pas is avonds, dan gaat het in het theater, of voor een volle zaal, dat is al Robert Kriya. Ja. En ja, dan betaalt ze een gewone theaterprijs, dat ligt rond de €20. Nou ja, daar hoeft ze niet voor hem te blijven, want dat programma komen we direct nog wel op. Vielleicht is het schön dat dat even je doet, van dat is dood te zien, dat is dood te zien, dat is dood te zien. Los komen. Ja, vuur van verwijzen. Dat programma fängt eigenlijk aan als morgensvroeg. Om 10 uur. Om 10 uur is onze Leitung, waar onze geliefde Olaf op de kamp. En de spaziergang werd georganiseerd en daar ben je geleid hem. En dat is hij in de strengel van Erich Horelduc en zo hier. Daar vangen we middag. Ook in het Kerkruidsplat. Ja. En dat kent de Olaf, de woont zelf in de Eifel gelukkig. Ja. En de beheerst het Kerkruidsplat. Wie nog niet? En niet alleen het Kerkruidsplat, ook de namen van der en plant, die waar 400 nog een stuk zijn in het dialectverein, wat je ziet met dat in het plat, die wisten Olaf. Je hebt een voorbeeld, Huub. Je hebt een voorbeeld. Daar valt me even niet in. Je hebt een vuur van... Ja, Kiersmutsje, dat was. Wat is dat? Koolmees, hoor. Oh! Ja, leer ik ook nog geen bij. Ja, de oormuziek, dat weet zo wel wat is. Ja. Nu strookensvlee, hoor. Ja, die hand verdeel je nog van een keer gewoon met die hang die allemaal met die hang die overal in de krom ingelassen. Ja, dat rijdt om 30. Bij jij stronkje meus. Ja. Weet je wat dat is? Bij jij stronkje meus. Ja, dat is een schöne. Dat vind ik ook een van de schöne. Dat is dus een bloemenstrauss, zo dat Duits zeggen. Een tuiltje bloemetje hebben. En het opgetrokken. Een vuilboeket. Als dank voor het optreden. Of dubbel dat. Bij jij stronkje meus. Door je nog vier beelden van alsjeblieft voor je die gaan voor een Janse avond alleen maar over die lijken woord. Ja, dat is natuurlijk prachtig. Maar doorverzetten voldoende het hij, wat? Dat is dus het smullen is al meteen. En dan begint het meteen om 2 uur. Ja. Dan zie ik als eerste stap bij de Hub een kinderprogramma. En dat is natuurlijk ook al ganz interessant. Vuurleswedstrijd, hoe kerkruidscher kinderbuscher. Durchkinger. Het gaat daar over de ja. Dan trainen er een paar op. Het meer Engels, hoe is dat van de dialectverein. En er klinkt prins, weet je ervan verteld. Het neentje in het kerkruid. Met kinder oes kerkruid. En er kunt ook een beetje de muziek bij die bij kinder past. Daar zit toch door Tim Weijers bij, zie ik. Ja. En zing door ze van een wat zelf een liedje schreef en had gezongen en zo. Ja. De mam van hem kennen we natuurlijk ook. Hè? Marjolein van Gels. Ja, kijk, dat zijn natuurlijk zo'n dingen. En dan het Raadhuis, wel, Luc. Ja, het Raadhuis, dat speelt zich veel af.
Kijk, het is zo, bij de vorige edities wordt het meestal in de wirtschaften wordt zich aangespeeld wat het vuurlezen en het dichten betrof. Maar daar zijn we vanaf gestapt. Maar we hadden nu de openbare ruimtes, zoals we dat in het Hollands heet. De hub, het raadhuis en de muziekschool. Daar je het zich aanspelen. En dat staat alle nieuwe op de folder. Ja. Daar staat, jeder had vermeld, der met deed, is de moeite waard. Ik ben gisteren begonnen met het rondtelen van die dingen overal. Maar dat zal nog de fris. weken nog passeren. Dat ruikt nog fris. Het is nog fris, hoor. Der ligt trouwens al vanaf middags 2 uur ligt der op de maat in de krumpje. Kennen de lucie pakken en met dat tank in de hand kennen ze geloven. Ja. Ja. En waar is te krijgen, vooral voor de lui die dat programma willen volgen en al van tevoren een beetje willen kijken. Bij de boekhandel, bij het boekjechef. Het boekjechef en door het weekend. Door liggen in alle wirtschaften. Ja. Bij de zorghuizen komen ze te liggen. In de scholen komen ze te liggen voor handig. Ik geloof 5000. Oh ja, dat kan ze hem niet missen. Ja, zeker. Dat kan ze hem niet missen. Nee, dan kan ze geen er langs maken. Van, ik heb het niet geweten. Ja. En natuurlijk ook in de splitterung de schoolleerbraad. Dus vanaf niks in de scholen maar. Damit die kinderen ook geactiveerd werden. En gemotiveerd werden om te komen. En zeker ook met de ouderen daar. Ja, het volgt je met naar hem met haar mam kind zei, pap, dan moet er voor hen. Ik wil door en door hen, of ik wil door en door hen. En dan zegt hij, zet er pap, ik wil door. Ja, maar zet er mam, ik wil door. En ja, dat kan alle leven. Goed, lof voor de locaties maar doornemen, waar? Hinger, Harriot, wat is er zo wel te doen? Er zitten 3 kwetsspullen. Aha. 3 kwetsspulspeleren. Of Monica, wie het anders is. En dat is er Ron Derjens, door Juri Heiltjes en Mika van den Berg. Ja. Die spelen door vanaf 2 bis 5:30. Ja. En dat klinkt voor in de muziekschool. Poëzie en muziek. Ja, afwisselend van lu die het vuur dragen. Lezen met muziek afgewisseld. Neemenswaard is ook bezongen dat om de Rutsinguur de Ristig onze enige echte stadsdichter door Wim Heijmans en consorten optredend aan te vangen bij door Martin Boeberplei. En door had door professor dokter Jansen, daar had door wie de Boeberplein geöffnet is, 2 stoeltjes gezet. Ik en mich. En door werd zich gezet en daar werd dokter Wim of dokter Hans Schillings of de Loek van de Weijer, daar werd het vuur gedragen. Onder begeleiding van door Wil Hamers, wij kenden hem niet. Ja. Samen met een reizende steer het noordje van Hommerich. Vanaf 2 uur drukt dat gezelschap onder de muziek van de Wil door het kunstgeschäft in de Orlando Passage. En de stadsdichter Wim, der dreigt het liefste vuur tussen de kunst, omdat wat hij schrijft en vuur dreigt ook kunst is. En door je eten weer, bis 2:30 ongeveer. Nou, de buitenwereld is het Raadhuis, daar spelen zich 2 evenementen af. En in de Burgerzaal. En dat is dan in de talkshow, in een moelentref, zou het zo kunnen zeggen. Onder leiding van de Piet Nieuwenhuizen komen door aan bod door Mark Hermans, het Esther van Loo en het Anja Nieuwera. Die werden geïnterviewd door de Piet. En daarbij afgewisseld komen dan de muzikanten Ilka Kolken en de schrijver Lisette Colaris, de Wim Kupes, Annie Tummers, Mark Didde. Dus dat is een afwisselende programma en dat duurt bis 3 uur. In de Raadzaal
dat is dan doorboven. Daar darf ik presenteren door Platgraag quiz. Dat is geen graag, maar we gaan dat zo je noemt. Ja. En we gaan door een wisselbeker of een bekertje. Dat is zo je het lustig is. Waar een quiz jong opsteekt en doordenken is. Dat is een wisselprijs. En dat is tevens de eerste prijs. En daarbij kunnen ze ook nog, ik denk, dat dictionaire nog. Ze krijgen ze voor de eerste, tweede en derde. Dan zie je daar. En dat is dan een quiz. Jans in het plat. En merendeels over Kerichhoor en ook in de Drengel. Kerichhoor, dus hele werd ook niet verjezen. Nee, Fleisch kunt op Frans Timmermans. Ja, Frans Timmermans. Ja. Had zich niet aangemeld. Dat is wel. En voor de eerste keer is Ierlanden geworden. Ja. En toen is ze niet komen. Maar ja, dat wel nu, zeg ik, is dat niet geworden. Hij kunt nu wel, want hij had nog belangen. Ja, Jank weer. Dat Weer was zijn aarde of nu de spraak. die is toen dat je weer over de hub. Nee, de Of de Hup. Ja, Hup, ja. Ja, hetzelfde geschreven, hup en hup, ja. Hup. In de multizaal, dat is de kleine zaal, in de bibliotheek, erin kun je creatie trappen hogen. En daar werd theater gehaald. We hadden de kerk 3 theatervereinen, in 2 maar enge is een stichting daar. Dat is er Frozen, dat is de uiterverein, dus 1904. Ja. Daar kunt er Excelsior, dat is 1922, vorig jaar het hongertjurk gehad. En het volkstoneel, die is in 1990 entstanden als afscheiding van de Excelsior, moet ik dat erbij zeggen. Maar 4 verstundes ondertussen waren Jans Jood. Dat zie ik op dat er alle 3 op de bühne gaan staan. Ja, geweldig toch? En dan komen dus door sketches. Ja. De Excelsior is bekend voor de eierzitzingen, vielleicht ook voor je hoort. Ja, zeker. Het is Ja, helemaal zeker. les om door kaarten voor te krijgen. Ja. En dan zaten we dan moet ik vriend of jouw vriend, maar dat iedereen maar voorrecht om kaart te helen. Ja. Maar dus de Excelsior speelt dit als een eierzitzing. Of als eierzitzingen. Dan werd het afwisselen met de Frozen, die hadden het theaterstukje. En het volkstoneel brengt ook het theaterstukje. En het werd dan dus immer herhaald. Dus het is een doorgelovend programma. Mensen dus de aankunst en de veldsmedden in een stukje binnen. Kent zo'n waarde, is dat een stuk dat naar een hoofdstand van terug kunt. Dan kent ze daar ook wel kijken. Ja, dus leuk. dat is wat zich dus in de multizaal afspeelt. Dan. Ja. Je hebt even nog de maat. Ja, je hebt maar even op de Op de maat. maat is een ganse hoofdtour. Van half 2 bis 6 uur zijn we met muziek optreden van de oude Schottel. Wat is er erin? Martin Kroes en Martin Paul Weijers. Kroes. Martin Kroes, Dat is ja. een bekende. Ja. Poëzie werd door voorgedragen door Laura Teunissen, door Jan Widdershoven, door Maurice Hinze. En nog muziek van Ton Engels, muziek Herman steekt daar. Ja. En een muziekgroep Knien. En dan om Wiedel op Veer is er zo'n liedjesconcours. Daar kunnen jullie dus een nieuw liedje zingen, wat ze je maat aan. Het zijn er meer dat zingen jedes jaar, de laatste, wie we de ervaring hebben. En daar is een jury. En daar kunnen een Wennerdroes en het beste liedje geschreven had voor Kerkroyet Plat voor dit jaar. En dat liedje kun je spelen dan ook nog in het theater een keer terug. En die kinderen zo'n prijsje was. En daar is om 6 uur is er de uitslag van. En om 5 uur, wenn de jury aan jang is, om die liedjes te bespreken, te beoordelen, dan traint op de troubadours van de toekomst. Ik weet niet of ik dat jetzt sehr trainiere. Nee. Dat is een groep troubadours, ik noem het namen, die hebben zich bejegen door. En die hebben een orkest gemaakt. Die trainen samen op. Mark Courage, Barushko, gitaar en zang. Tom Jaspers, gitaar en zang. Ivo Rosbeek, toetsen en zang. Steven Jansen, basgitaar. Wouter Hubert, drums. Joep van Wegberg, gitaar en zang. Linda Zeilmans, gitaar en zang. Paul Breuer, Quante Hippe, gitaar en zang. En dat zijn dus alle nieuwe lui die zich ook met Limburgse dialecten beschäftigen. Die dus niet zomaar in het Hollandschetje doen. Ja. Dus dat is het Jans apart. En zie de buitenwereld is ook in het burgerchef van de Thea en de Harald Hanneman. Ja.
Durenberg. Daar speelt muziek en humor en bestemd geen prul. Roger Lataster. Ja. Muziek Zoldervrum. Remo Clement, Verkoosen en Frans Hendricks. Ja. Cabaretiers. Ja, dat is en zeer intiem door ook, wa? Jo. Want bij de Durenberg, ja, dat is geen beun, dat is gemütlich dan door, wa? Ja. Ik had er één ding... Vertel. Wat ze vermelden, en daarna deed er Huub het avondprogramma. Allee. Ik wil nog even vertellen dat het Vastelovensmuseum Kerkrade ook meedeed. Ja. Ja. En voor de eerste maal, want de vorige keer horen die er nog niet door. Het is sowieso het bezoeken werd. En daar speelt dus vanaf voor 3 door Jo Smeets. Ja, Wel bekend. door Slayer, kampioen. Slayer, zanger, kampioen. Onze prins. 15 uur door Theo Schoonbrood. 15 uur, 15 Viva la Vida. En dan een wittelvuur weer door Ton Laven uit Dreebeek. Weet je lied van de dialectverein. Wie heet die jongen? Kerkrade. En op 4 uur de Rijnborgclub. Is de buurderij. Ja. Ja, normaal gesproken zou daar dan om 6 uur afgelopen zie je met Oesla, de concours. En om 6 uur ook de mees in de Vredeskapel, wie de Luca laat je zat. Maar voor hand, dat kennen we niet nog het extra's toe, de lu arbeiden. Je hebt speciaals, moet je dat zeggen. En de kerk gaat zo'n specialiteitenavond. En daar werd je horen, het zoveel om 8 uur in de grootste zaal van de Heup, worden 630 man drie kannen. En dan werd je gepresenteerd over door Verkoosen. Dat is al Jansen of het programma niet al. En de muziek werd je gemaakt door de Kroonbacher. En die spelen dan de muziek. Maar er werd ook medewerking verleend door die begeleiden daar ook het Regina Kemp. De Patrick Pesch. Le Trevoci. Dat zijn 3 dames van Hout. Ja. Die dus ook plaatjes zingen daar. Door Jo Smeets met zijn vrouw Viva la Vida. Die heb je uitgeroepen daar. Dan de zaak Vindes. Natuurlijk met een sketch. Wat is nog een verrassing? Een verrassing moet ik daar in plaats zeggen. Dat Paul Weerle, je daar ook nog een keer zingen. Daar kunt er Excelsior. Natuurlijk met een grote sketch uit de eierzitzing van dit jaar. En dan hebben we nog de winnaar van de Schoon Liedjesconcours. Die daarvan natuurlijk daar ook optreden voor 600 man. En daarna hadden ze misschien al voor 100 man gedreven. Dan voor 630. Dus wat wil ze nog meer? Daar werden ze pas richtig bekend. Dan kunt nog een sketch van de Excelsior. En dan hebben we de Martin Kroes natuurlijk met zijn oudschotel. Jo Jansen speelt erbij. Ja. Ja, dat is de bassist van de... Paul Weerle uiteraard. En daar werd ons richtig ordelijk afgesloten met de Danny Pauls. Kerkrade zo jong, dan wordt nooit plaatje dat lieren zijn, we zitten in de gemeenteraad. Maar ik kan toch niet zo richtig blauw over hier willen gaan, maar dat je voor hem nu jod aan leren. En dat is intig de ster van de avond, want dat heeft het programma aansluiten. En dan ons alle netjes samen met het schönste op de wereld sluiten de avond schön af. Dat dag moet ik zeggen. Het is sowieso een cultuurdag die ze eigenlijk niet mag missen. En vooral niet mensen van Kerkrade en omstreken is. Ook een Erwin Lenners, zie ze wat hij kunt vanuit het Heuveland, zelfs naar Kerkrade. Kerkrade, wie het wordt, wie het is en wie het immer blijven wil. En op de markt en in de straßen zullen de mitdeuren van de scouting Kerkrade programhefje uitdelen en als deuren de lu naar Jansen schoon plaatsen in Kerkrade. En daar kunnen ze je zien en huren. Plat. Kerkrade, het straattheater van de Excelsior. Door ook 8 man over de straat lopen en theater spelen door op een straat. Dat had niks met de heup te maken of met het multizaal. Het is gewoon vrij speel door. Laat ik overraschen, Lu, wat ze met ik aanvangen. Ik weet niet wat lossen ze Kerkrade. 16 september 2023. Kerkrade,
Blad. Samstag, de 16 september. En wen voor innen voor Jezus zund of ja wat. Nu voor hem nu. Geen probleem. De grootste folder, die ligt voor je klaar. Overal te krijgen. En wanneer hem net kan krijgen, dan bel er maar de Loek van de Weijer. Dan kunt u hem brengen. Heren, bedankt voor de komst in de studio. Toi, toi, toi. 16 september met Kerkroyeetblad. En Os moeders erven, darf niet sterven.